kijk je. Mooi jurkje. Heeft mijn moeder gemaakt. Je zou wel willen zien wat eronder zit, hè? Nou, daar ben ik heus niet bang voor. Je zou keihard wegrennen, jij. Trut. Wat? Wat lach je nou? Niets. Ik zie toch hoe verlegen je bent? Ik? Heb ik jou gekust? Ja. Wanneer? Lang geleden. Op een avond in de haven. We speelden verstoppertje. Ik was 15 en jij was 12 of 13. Dat kan ik me niet meer herinneren. En Césarine dan? Ja! Ja, die heb jij nog een keer een map verkocht omdat ze zich met mij in de kelder had verstopt. Ja hoor, alsof mij dat wat kon schelen. Wat denk jij wel niet? Nou, sorry. Zeg maar wat. Maar natuurlijk is het om te trouwen. Dat was vanaf het begin af aan mijn bedoeling. Ja, dan is het wat anders. Zondag, in het zomerhuis. Dan kunnen we alles rustig bespreken. Zondag, ja, dat komt goed uit. Dan is Fanny toch de hele dag in de ex met mijn zus Claudine. Gaat zij niet mee? Nee. En dan worden we niet afgeleid bij ons gesprek. Ja, inderdaad. Maar je mag haar gerust meenemen, hoor. Ach, Panice, ik zal het maar eerlijk zeggen. Ik vind het een beetje gênant als ze erbij is. Gênant? Waarom? Jij en ik, wij samen in jouw zomerhuisje. Noreen, ik ben bang dat wij elkaar misschien niet helemaal goed begrijpen. Ik begrijp jou heel goed, Panice, maar één ding. Ik trouw alleen in gemeenschap van goederen. Nee, je bent niet alleen thuis, Noreen. Het is toch niet Fanny? Ja, Fanny. Natuurlijk bedoel ik Fanny. Fanny? Ja. Gek. Fanny. Hey, pas op! Hou je niet van de domme. Ik weet heel goed dat jij verliefd bent op Fanny. Wie zegt dat? Hou je mond, einde discussie. En wat een mooie ring. Vind je hem mooi? Ja, staat je goed. Dank je. Hij is van de kermis. Oh, dan is het koper. Ah, jammer. Zeg, ik kan wel knappere kerels krijgen dan jij op mijn leeftijd. Noreen. En dat van een oude knar wiens tanden zo wat uit zijn mond vallen. Nou, oude vieze vetzak. Als mijn oesters er net zo uit zouden zien als jij, dan zou ik... We hebben het hier niet over jouw oesters, we hebben het over je dochter. Klein, maar fijn. Zoals alles aan jou. Om jaloers te zijn, moet je eerst verliefd zijn. Ja, precies. En ik ben niet verliefd.